Hoi, ik ben Ferry Koestering en ik kreeg laatst een berichtje van René Karst dat er een verrassende nieuwe single van hem aan zat te komen. Nou, en hij had gelijk. En wie dit liedje beluistert met videoclip, die zal worden beloond. René Karst heeft namelijk een smaakvolle, maar toch tikkeltje ondeugende ode gemaakt aan de twee mooiste lichaamsdelen van de vrouw. Laat ze maar zien, laat ze maar zien. Ze zijn vaak mooier dan de mooiste melodie. Ze zien er beter uit met je t-shirt uit en zonder lingerie. Heb jij ook zo'n tweeling? Laat ze maar zien. Ja, en toch moet ik René Karst wel betrappen op het maken van een cover. Als echte liefhebber had ik dit liedje een paar jaar geleden al voorbij zien komen van de Amerikaanse comedian Rodney Carrington. Maar deze Nederlandse vertaling doet zeker niet onder voor het origineel. En het werkt erg op de lachspier. Hier en daar een rimpel en ze zijn soms net te lang. Laat ze maar zien, laat ze maar zien. Hoog dat shirt en schaam je nou maar niet. René Karst is met deze nieuwe single overgestapt naar een andere platenmaatschappij, namelijk Dino Music. En daar zitten ook vele andere grote artiesten gevestigd, zoals André Hazes Jr., Jeroen van der Boom en Frans Duits. En naast het maken van eigen liedjes, met natuurlijk als kopstuk de samenwerking met Stef Eckel, Liever te dik in de kist, schrijft René Karst ook vele liedjes voor anderen. En aan Sterren Magazine heeft hij verklapt dat zijn goede voornemens voor 2019 zijn om gezond te blijven. Dat is een hele goeie. Maar ook om 100 liedjes te gaan schrijven voor alle artiesten die ze maar nodig hebben. Nou, ik ben benieuwd. Laat ze maar zien. Laat ze maar zien. Zoals al die meiden 's nachts op Call TV. Laat ze vrij en lach erbij. En dan geniet ik wel voor drie, al heb je twee framboosjes. En laat ze maar zien. Nou, moest je ook lachen om dit liedje? Of vond je dit gewoon een toffe video? Doe eventjes je duimpje omhoog. Abonneer je ook eventjes op mijn kanaal. Druk daarbij ook even het belletje in, zodat je een melding krijgt wanneer er weer een nieuwe video voor je klaar staat. Ik zie je graag de volgende keer weer. Bye bye. Hoi. Hou jij van wereldvrede? Ik zeg... Hou jij van wereldvrede? Laat ze maar zien.